harte gefeliciteerd. Amstelveen is kampioen. Ja, eindelijk. Hoe voel je je? Nat. Naast nat zijn. Nou, ik ben heel erg opgelucht. Want het is wel een aardig potje geweest. Het was spannend inderdaad. Ja, we dachten wel even makkelijk een wedstrijd te winnen. Tenminste, we dachten het niet, maar het ging niet zo makkelijk als we hadden gehoopt. Ja, en als je dan nog tegen een rode kaart oploopt en ze maken nog een goal ook. Ja, een gelijkspel hebben we niks. En dan kwam toch ook zo'n ongeschreven wetje in de voetbal. Dat kampioen scoort, dat is heel moeilijk tegen te voetballen. Vorig jaar werden jullie tweede? Ja, nou ja, tweede en de na-competitie. En dan konden we het ook nog via de na-competitie doen. Maar ja, dat lukte net niet. En zo'n jaar wilden we niet nog een keer. We hebben het dit jaar gewoon weer opgepakt. Omdat we wisten van ja, we moeten eigenlijk in die tweede klasse spelen. Ook bij deze spelersgroep. Alleen ja, je moet dat jaar in die derde klasse overbruggen. En dat is nou gebeurd. En ik vind ook dat deze club ook nooit meer in de derde klasse moet gaan spelen. Want je ziet het met niks ten nadele van de club. Maar de entourage is natuurlijk allemaal conform het niveau waar je speelt. En we willen gewoon graag omhoog, in ieder geval in de tweede klasse. Wat kunnen we volgend jaar van jullie verwachten? Nou, ik heb wel eens vaker gezegd, of eigenlijk net ook al. Ik denk dat ik een spelersgroep heb die ook in de tweede klasse prima mee kan. Nou ja, en ik ben eigenlijk altijd een trainer die vanaf het kieten van eigenlijk altijd kampioen wil worden. En als dat niet lukt, wil ik tweede worden. Enzovoort, enzovoort. Maar laten we eerst maar even genieten van dit. Maar het belangrijkste voor nu is feesten. Ja, dat mag ook wel na zo'n jaar. En ik ga eerst eens wat drugs aan trekken, want anders is het een heel lang avondje.